Welkom back, STIER mensen. Dit is de week van maart 28 tot en met april 3. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In deze week is een geluksweek voor jullie STIER mensen. Geld komt terug. Dus is goed. Heel veel van jullie STIER mensen wil some sort of a problematic situatie oplossen. Hele data en informatie komen uit in deze week over een kreef en een ramvrouw. Een kreef en een ramvrouw. Mensen recognize wat een kreef en een ramvrouw hebben gedaan en hoe ze hebben samengewerkt met een kreefman en deden een heleboel dingen. And the problem is here, as your kind is a Leo of a crave problema is here for a Leo and a crave kind, omdat die kom in some sort of oneerlijk, die hebben iets waar de rechter komt keihard op een crave and a Leo. Mensen now recognize wat een tweeling en een weeskaalvrouw hebben gedaan. And mensen have evidence that a crave and a weeskaal person have collaborated with a crave zakenman om iets te doen dat was niet door de bocht. Mensen in authority hebben nou heel veel informatie over a crave man and how a crave zakenman samen met een scorpion zakenman have collaborated and create chaos. Dus jullie stiervrouw now recognize that a crave man and a Leo have niet de waarheid gesproken. Nou, deze crave man en deze Leo have iets gedaan dat was niet door de bocht. En hebben jullie stiermensen in een huge problematic situatie gebracht. Mensen is nou van op de hoogte. Als jullie stiermensen hebben kinderen, dat is een kreefman. En deze kreefman run een corporation institution, problematic situatie voor deze persoon. Omdat mens is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Een ram en een kreefvrouw is in heel veel problematic situatie. Omdat mensen recognize dat de oude kreefvrouw en een ram vrouw hebben samen data en informatie geaccess en genomen. Dat was niet voor ze, het was voor een Steenbok person. Mensen nou jullie stier hebben de politie of zo binnengehaald of some sort of a forensic detective om een tweelingvrouw en een weeskaalvrouw een onderzoek aan een tweelingvrouw en een weeskaalvrouw te doen. Vanwege dat jullie recognize dat een tweelingvrouw en een weeskaalvrouw is niet goed bezig en heeft dingen gedaan dat was niet door de bok. A Crave Corporation Institution is nou in een heleboel problemen, omdat jullie stier gaat deze Crave man opgegeven. Jullie stier gaat echt keihard. Een Craveman wordt aangepakt voor iets wat hij of zij heeft gedaan. Vanwege dat mensen recognize dat de stierman was degene dat geeft een Leo, jonge dame, een Steenbok data en informatie. En daar is nou evidence en mensen nou is nou achtergekomen en recognize dat een Crave zakenman was degene dat geeft een Leo vrouw reisdocumentatie. Dat was de data en informatie van een oude Steenbok vrouw. Dus jullie stier gaat nou deze situatie even in balance brengen, omdat jullie stier is nou in problemen gekomen met some sort of a authoritarian, omdat die komt achter dat some sort of a reisdocument dat een Leo hebben is gebaseerd over de informatie van een oude Steenbok vrouw. Mensen in authority, Venus in Waterman, mensen in authority is blij, omdat mensen in authority hebben nou communicatiedata tussen een Crave zakenman en een Scorpion zakenman, dat leven op heleboel evidence dat deze mensen hebben
de reisdocumentatie en contract van een Steenbok heeft doorgegeven aan een Leo. Dus mensen in authority is nou blij om die informatie te krijgen en recognize hoe zeer deceptive een groep van mensen waren en hoe ze hebben reisdocumenten en contract van een oud Steenbok aan een tweeling en een Leo gegeven. En nou mensen in authority hebben gepakt deze Leo en de kreef. En de Leo heeft echt de kreef opgegeven en zegt ja, de kreef is degene dat heb het aan mij gegeven. Dus een heleboel van jullie stiermensen gaan keihard een situatie oplossen, omdat nou jullie stiermensen recognizen dat een kreef vrouw en een ramvrouw hebben geliegen en bedriegen en hebben documentatie van een Steenbok-persoon genomen en gestolen en hebben samengewerkt met de maakvrouw heleboel geld kunnen verdienen door falsificatie van documentatie dat was gestolen van een Steenbok-persoon. En jullie stier zijn nou echt have evidence, data en informatie en recognize hoe zeer deceptive een oude kreefvrouw en de oude ram is. En deze twee vrouwen is nou een heleboel problemen. En ik zie dat jullie stier gaat ze keihard aanpakken, omdat jullie stier gaat recognize dat een young kreef was ook samengewerkt met deze mensen om kopie en documentatie van een Steenbok-vrouw, een oude Steenbok-vrouw, te geven om een jonge ram en een jonge Leo. En mensen nou direct te komen en pak deze jonge Leo voor de licht en bedriegen en de verbruiken van iemand anders data en informatie en contract. Dus ik zie dat jullie stiervrouw gaat echt alle geld teruggenomen van een kreef, omdat je recognize dat een kreef of een gelieg en bedrieger en dat een kreef heeft niet de waarheid gesproken en gebruikt iemand anders data en informatie om bij geld te komen. Ik zie verdriet voor een kreef, omdat soms soort van reisdocument wordt afgepakt van een kreef vanwege wat ze heeft gedaan. Een maakvrouw is in een heleboel problemen, omdat de maakvrouw gebruikt iemand rijbewijs of rijbewijsinformatie om een heleboel geld te verdienen en een kopie aan een Leo gegeven. En ik zie verdriet voor deze Leo, omdat mensen direct komen keihard op deze Leo, voor wat deze Leo heeft gedaan, omdat mensen recognize de chaos dat deze Leo heeft gecreëerd en hoeveel het kost mensen in authority deze situatie op te lossen. En een kreefman en zijn zaak is nou in problemen voor de falsificatie en de verbruiken van iemand anders data en informatie. Dus ik zie dat jullie stier gaat echt zorgen dat een kreef corporation wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan om iemand anders oude werkgever informatie door te sluiten aan anderen. Oké? Problematische situatie voor een kreef en een scorpion, omdat mens is nou achtergekomen dat de kreef en een scorpion was niet goed bezig en creëert heleboel problemen en laat een groep van mensen heel veel geld krijgen onder volste benodigheid. Dus ik zie dat een heleboel van jullie stiermensen gaat zoals een kreef even aanpakken voor wat een kreef heeft gedaan, omdat nou direct een kreef gepakt en is definitely een kreef, omdat je ziet verdriet voor een kreef en man en verdriet voor een Leo-vrouw, omdat direct nou recognize dat een kreefman was degene dat geeft een Leo en een Leo
jonge dame some sort of a reisdocument en contract dat was niet gebaseerd op feiten. Het is voor iemand anders. Dus mensen gaan nou recognize dat een ram vrouw samen met een kreefvrouw have data informatie. Dat was voor een Stenbosch person. En geef het aan dat jonge ram. En have een kreefman dat had heel veel geld genomen. En geef het aan een jong ram, een jong Leo. En mensen nou recognize the oneerlijk spelletje dat was creëerd. En hier komt een groot onderzoek. En mensen in authority nou recognize dat een kreefzaakman samen met een scorpion zaakman hebben heel veel fraud gedaan. En door communicatie tussen deze twee mannen leveren op heel veel evidence van wat is gebeurd. Dus nu, een Stenbosch person, jullie stier gaat zorgen dat de Stenbosch persoon zijn geld terugkrijgt. Dus het is een week waar het is 3 keer 4. En het is een 4 van Pentacles twice. En de 4 van, this is over geen stability. Omdat een kreefman is nou in een heleboel problemen met mensen in authority voor copy en doorvoeren van informatie tussen een scorpion man en creëer heel veel chaos. En mensen nou recognize that some sort of a rise document dat een Leo en een kreef have is niet van ze. En mensen in authority nou komen keihard omdat de rector is nou keihard aan een kreef en een Leo voor wat ze heeft gedaan. Dus ik hoop dat is niet jullie kinderen, maar het komt op niet als jullie kinderen. Het komt op zoiets als jullie stier recognize that there was some sort of oneerlijkheid and recognize that een ram en een kreefvrouw have samen gecollaboreerd en deed iets dat was niet van door de bocht en have heleboel geld verdiend door de verbruiken van iemand anders data en informatie. En ik zie dat de stiervrouw staan stevig in zijn schoenen en bracht in mensen van either manager of mensen van authority en zegt alsjeblieft kan je hier even kijken omdat nu ben ik in de problemen gekomen omdat ik recognize dat ik heb geld gegeven aan een kreef en een Leo en deze mensen gebruiken some sort of a documentatie dat is voor iemand anders. Dus dames en heren, het wordt een succesvol week voor jullie stier. Jullie stier gaat even samenwerken met mensen in authority om geld terug te krijgen. Omdat je recognize dat je was gewoon verbruiken door een oneerlijke groep van mensen. Dat verbruik je om te verdienen geld. Dat was niet van ze. Namaste. Je krijgt het geld terug. Stiermensen en je wordt blij. Omdat je gaat mensen in authority helpen en laat ze zien door data en informatie en evidence op te geven over wat ze heeft gedaan en heb je ingebracht. Namaste, tot volgende keer.